Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Goedemorgen. Ik kom mevrouw Balstra, die zoek op Harry. Nou, maar we zitten neer, hè? Zo. Nou, je hebt er wel zin in, net? Jawel. Oké. Ja, dat is gezellig. Hallo. Ik ben Afke Terpstra en ik ben eigenlijk al 20 jaar vrijwilliger hier bij de Ierlanden. En ik help bij het rolstoeldouchen. Je moet er niet slapen. Nee, wazig. Nou, hoe komt dat nou? Nou, mijn mem die was dement en daar heb ik een heel soort verzorgen en dan hield zij hulp. En die zei toen op een gegeven moment van, nou, zo het ik leuk vind om bij zulke mensen wat te helpen. Hoi! La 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 la. Ik vind eigenlijk het leukste het contact met de mensen. Een beetje meegaan in de tankwereld van die mensen, hè? Dus het is koud, dan is het helemaal koud. Nou, dan hebben we een ticketje en dan krijgen ze er doorheen. Ik wel op een kamer komen, hè? Op een afdeling helpen. En dan denk ik nee, want dan is het heel erg hechten aan die mensen. En dat wil ik dus eigenlijk niet. Dan dek ik mezelf een beetje vrij. Het is even wat oor. Zo zitten ze vaak stil op een kamer en nu ben ze een beetje actief. Mijn man doet ook in de weekend daar vrijwilligerswerk. Weer heel iets anders, maar toch. Yes! Ik vind jij er wel een beetje bij. Dan krijg je er wel wat voor terug. Als ze genieten, dan vind ik het zelf ook heel leuk. Het verrijkt je leven wel. Ik vind het wel dankbaar werk. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.